Welk beeld hebben Nederlanders van hun eigen land? Met deze vraag riepen historicus Anna Woltz en fotograaf Hans Aarsman Nederlanders op om hun eigen foto's in te sturen voor nieuwe ansichtkaarten van Nederland. Ze ontvingen bijna 8000 foto's die nu zijn verzameld in het boek Nieuwe Groeten Uit. Ik vind het wel een heel mooi beeld geven van hoe Nederlanders Nederland nu zien. En dat je inderdaad ziet, al die traditionele beelden zijn er ook nog steeds. Maar mensen gaan toch ook juist wel op zoek naar wat nieuwere dingen. En ik denk dat het boekje dat heel mooi weergeeft. Maar je ziet ook heel veel familiefotografie. Dus echt bijvoorbeeld, wat ik een hele leuke vind, is van vader en zoon die zitten op een bootje en die plassen in het water vanaf de rug gefotografeerd. En weet je gewoon dat moeder die foto gemaakt heeft. Weet je wel? Dat is een heel ander soort. En daar hebben we ook op gelet dat er heel erg. Of nee, op gelet, het komt er gewoon vanzelf in. Het boek werd gepresenteerd tijdens de gelijknamige tentoonstelling in Arnhem. Ook het Nationaal Historisch Museum, FOM Amsterdam en het archief van het ANP leverden foto's. Daarnaast schreven Woltz en Aarsman verhalen bij de prenten over wat hen opviel of waar ze zelf aan moesten denken. Daar heb jij ook over geschreven, dat er zoveel mensen hun huisdieren fotograferen en denken dat dat dus een beeld van Nederland geeft. Dat is eigenlijk het mooie eraan, hè? Ja. Dus dat je je eigen hond fotografeert en dan denk je van, nou, nu geef ik een beeld van Nederland. En soms is het ook zo. Dat is ook zo grappig. Dat je dan ook echt met je eigen hond. Maar dat is altijd het raadsel van het persoonlijke en het universele. Hoe die met z'n tweeën. Maar dat zegt natuurlijk ook wat. Dat Nederlanders hun huisdieren zo belangrijk vinden. Dat wij van dieren houden. En niet alleen maar van koeien die we in de wei zien. En die iedereen kan zien. Maar ook gewoon je eigen hond of je eigen kat op de bank. Die moet ook gefotografeerd worden. En mensen sturen zo'n foto dus ook in. Als het beeld van Nederland.